up for your rights. Get up, stand up. Don't give up the fight. Hey, preacher man, don't tell me heaven is under the earth. I know you don't know what life is really worth. It's not all the glitter is gold. Archimang, lukumang, nana sasa ba yokromo we wato, ala de yong wan wispo de, anyu susarna se karu ko archi, de prespartori. So but so we barodi, not go mit soy, ouch go mit west, wispo de mama sernang aristuro fi bani, de ko tek de prespar nyusu. En mis donja bararot. Ja, Masaragambo, de bakas fuchare prespar nu leksei taki, ma fos mi bingi ma bar ala de senama odi na trase de diaspora. We bar de odi en we accident voor harde stoer de bangi voor arki de tori want idee wat tak tori wat tak bepaalde tori en natuurlijk bepaalde masawa zijn ik ba unu pusana safe sa we tak precies wasan de ana so Masaragambo Asade want omneles bel me. ja Omneles omshag nanga nana. De bel. ja Want is aan me bij bel te goed jiden toch? oké Dat te de merk wansani dat ik kan bel actie. ja oké En dat de bel me. ja De alla de drie sma dati actie mi wansani. ja De actie mi taki. Ma her deti opokoranti. ja I archi radio. I wie zei du ga Facebook. Want omneles se ga Facebook. oké Ja? ja om je sama zijn Ja. Dan je jere wansan nomo. Dan de fensan toki. oh ja Ja, ama. abelasi Dus wakti jere ja. Ja, bisma elas abusi. ja Masani na fen je fensani. Anoli bisma je feni. Je verstaan. ja Dan wama wichi. Da dama wichi dama fentaki. Potwa ouro prenti. Ses ko voor ting. Taki de fen pesan toki de. ja Ja. Terwijl publiekelijk DNA sabi dat amangwa nga vakantie aan een gezin. ja Je verstaan. En misap tak wan wet de if wan mana verdachte. Want de man krasief soroto. ja De man wan soroto masar santoki. Je verstaan. Dus daar zijn de man kon de zo erg dat de bride liefde en serefi. Ja. Taki. Want dat wet die de taki da amanoma. Moto eta konder toch. nee Of via baktera kamangwe. ja Je tori. Misa dat man ook en ik bekend. Maar ik bekend dat je hem gewoon aan vakantie dus dat misa. Ja, en baka 15 september met de ter beschikking Ja, ter beschikking. Dat man die parlement. Ja. Dat man kan lukken man dat per live toch? Dan mek de man go feta feti dat peto. Ja. Maar de kou, de schrift de bebouw, je verstaat toch? Mino sabi if de na notif do. En a schrift sani sa omneles tegen me. Ja. Omneles tak sei opokoranti. I archi radio, i luku televisie. Na wan kos nomo de man e kosi. E tak lei, tru nanga lei. I verstaan. Ja. Maar jere mi wan accidente jeni tak, want dat omneles actie mi taki. O tentante jeni obigi mek beleid serefi. Maar kan de im aksa man die script zijn, kan man dat sabi. Ama de script den sani. Ai. Kan man kan die antwoord toch? Amana verstandsbeleid, amana sapsa economie. Amana die is zo'n huishoudboekje. Ja. Zo, ja. Je verstaan. Maar de man loopt schrijven toch? De man te taxan los en vast. Oké. Isabi yogo ya foru de taki toch? Ja. Pokai. Ja. Dus if je leren taki na een foutje meki. Hij tak marak. Hij tak nomo. Ja. Hij tak links rechts. Ja. Isabi alek fosi in de praso so toch? De abasma de tana edoso. De wansma is dan se afensere om de beurt. Ja. Uluku suma ega woyo, suma ka oso, suma go. Dat is dan dat de taking. Dat wist de no sapsa suma go do. Dat do fenta ka ga woyo. Dat do fena wa mago. Dat wa frowa go. Ala de so chandat. Ja, mama Sargando. En na libida daser na no. Oké, mama Sargando, met ding wat hoor, ja? Ik tak amade schrijven, toch? Dat die leggen, toch? Ja. Amade schrijven, kan je de meest
ook toe de man die organisatie dat we voor je dat je niet toch? Ja. Dat ken je nog. A beleid uno mek ete. Ete. Kan je nog mek ook toe toch? Ja. Maar dan je schrijft voor het volk op dus. Im het volk op. Omdat nou een rookgod denkt man op. Juist op dat. Fino sukuma. Om niet te scherp. Ja toch, dus dan. Je bina sanati. Dat volk net denkt dat hier nog. A bruine bonen komoro diri. Dat ik komoro. Hoe de bezig gaan chanuang. Is dat toch? Ja. Chanuang. Dat systeem toch? Na systeem. Ja. We leren me tegen wan sang. Wan me vier pas aan ego. A economische macht in a kondere disi. Asuma anade. Met me taka san lek familie ervaren. Anaf de so. Oké. Maar die de understanding anu. Ja. De maand constant. De maand sani fossi. Abe de tak de maand be paranalisi. Parangorona kawaii. Ja. Tidena di. De man verbeteren, sa des man den be du fossi de man verbeteren de man. Asane du machinaal no. Ja. Dus de man go doro. I verstand toch? Da in plaats onserefi kijk af do go doro. Fu sorgu ta ka konder komoro stabiel. Do de bezige boroko sani. I sabi toch? U de bezige disi. Maar die masara chan no ben boom. Do actie mevrouw Weinerman, minister Weinerman. Sago miti. Maar toch, dit tak mevrouw Weinerman heeft het juist het hoor. O dit tak dat toe? Ja man. Niet tak aan asmat is dit. Asmat thema sanati. Tak sang. Weinerman leg uit precies vast aan dit. Dus Weinerman, dus de man wani, Weinerman moest lee. Ja, Weinerman is niet juist. Weinerman aan een econoom. Dus de mij begin ik ba. De mij brok afro. Ja, want als man juist, als ze leggen dat is niet juist. De mensen van buiten, de man die schrijft dat niet, toch? Ja. De man sabasa niet. Hier, de man die schrijft dat niet. Nee. Is dat de man is toch? No. Omdat de sandat no, de moraser na mo aan toe dete. Is dat den de. Vooral de figa kleine Saramagastraat. Oh, dat ben je. Ja. Dat ben je prasi WC het, toch? Ja. Dat de man is dat baka de prasi WC schrijft. Ja. Je verstand. Want je begrijpt dat je afro wordt komen jari dape. Nanga financieel tori asma saben. Dasma kon. Maar asma no ma mek so an le omdat papira ap geduld. Ja, no, asma het masargambo. Unetak beli tori. Asma ne skoro dape. Asma a econom. Asma sabasani. Ik bedoel, amane schrijf de lolos aan we suku chana ngade sanati. De mati nom luku serefi. Nee. Nom luku mananga kennis. En betekent asana volk koni. Asana volk de manga skoro. Dus jullie schrijft de lolos aan we suku chan. Amang sang leasing ba, sang dekranti, sa chance schrijft dat me go aan vakantie. Eigenlijk de man Lucas aan zijn schrijven, naar Rotsoy schrijven. Rommel je schrijven. Want jere ja, want Yorka moet een berpe. Nee. Miss Yorka. Dat schrijven, en zelf schrijven van toe leito. Ja. Dus me begrijpt dat desma on vet tegen a missie die tak de waarheid zo boezo a minister voor Financiën. Ja. Isabi toch? Want dat schrijft dat hij van a regering Santoki Brunswijk vernietig Suriname. Ja. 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 Dat a Yorka schrijft. Ook toe. Maar a Yorka. Nee. Fos asani abenyande pakket. Abenyande sani. Okay. Maar no besa pa monek moto. En no besa tak a regering Santoki Brunswijk. Ja. Pai wan deel voor de pai man die denseref meki. Ja? Ja. En dat de man meka internationale reserve gro. De man kwecheng. Isabi toch? Dankzij IMF. Maar bij Bash ube bari ja dan akonder nomga IMF. We jere met dag de uittangen no. Dan mek de kom. Dat de kosaka de prijs. Wacht die foso de actie was. De manji minister Basaron de waji di de teka santoki. Fa wakaluku de prijs. Jere no. Dat doe actie. Jenny toch, actie Jenny toch? Dus eerst volgende keer, dat actie Jenny bakatak evagine 27 wat is abede na chan. Ja. Basaron. Eigenlijk we play GU. Ja. Dan zei ze play GU. Ja toch. Hoeveel personen je legt uit boom? Je nam voor universiteit je legt uit.
Dus leg je niet uit dat je de 27 wagi, dat chance dat man leg uit. Ja. Sa man schreef het toch? Ja, dat schreef Dan dan. zeg ik maar, tek de 27 wagi, kan ik kies 3 eten, 30. Ja. De poten dape, seta sani met de mango. No kono nga walo digital sani, dat moest zijn bericht kon. Die moest je dus ook aan sanati. Nee. Tek de 30 wagi, de poten ala si met de mango kote leesschreef de weekri. Juist. We jepi, ongeveer aan zeepsa, was er nou maar toch? Dus Ja. jepi, doe dat dati. Lijkt me beter. Ja. Leg uit. Zo. Je grab het hoor. Ja, no leg wel les. Nee. Sami wa aksa man de schrift ook toe. Want na je kan sana die tak ama schriven. Ja. Meka ma schrift dat je tak jere no. Ube beloof ook toe. Tak wo change toch? Wat change systeem. A systeem toch? Ja. Eén. Wie melden EBS, de waterleidingsuur. Tak jere no. Vanaf Tramum. Tramon. Wo je pa volk Ja. wo subsidieer baka. Baka. Dus Ja. dat moest gwe en was go gide Dus- mamuni. Maar ere ja. Ja. Dus sadem lega volk uit. Hey. Wo subsidieer baka. Ja. Je kan vermoorsen stroom. Ja. Je kan vermoorsen water. Ja, gewoon. Je kan telesuur van je wani. Ja, toch? Isabi. Ja. In afvoerspang. Nee. En je krijgt een toetje erbij. Pakketten krijg je. Ja. Dus de ook pai, de pai 50 golu, gas toe. Ja toch? Wat er gaan, gas bekos 50 golu toch toe. Ja. Wat jou toch? Ja. Nee, tjaren, go terug, nee, je pa volk toch. Wat change toch? Ja, wat change systeem. Dus aan man schreef tante Jenny als aan het itagere no, ube beloof a volk go change, make de sanat biobaka wan nasato biskut. En dat Dat is goed. de kan go naar maar de importeren gas komt toe. Ook toe. GEBS. Ja toch, ala de wanati, paya schuld, paya de sanati. Ja. Ja. Payamang. Ja. A work contract je Alla sa- broken. Yalla. Isabi toch dat die broken. Isabi da lasani. Akasika beneka. Desmakant na pen de reda pena EBS. Voor te gas. Tuurlijk. De schreef tante Jenny, tante Jenny, wo change. O je hebt volk, Ja. want dat volk heeft pina nu. Ja. Dus je hebt volk de Torah die in hem kon aan atrasani. Want de kira volk. Ja. Want we begrijpen dat we kan aan atrasani. Sa- Meer tegen academisch daarbij. Wakti Jim Tori. Wakti commissie don boemang. Meer tegen academisch no. Mhm. Want er kan maar. Dus dat is wel lachertje, hè, moet ik eerlijk zeggen. Mijn lavatori. Op dat, op bedrag van de CIB barkie, kom je doen. Dus Want drempelkosten. Drempelkosten. Je bent garasana toch? Ja. Maar dan want ook toe, de man die poti, Ja. toch? Op bij CB barkie, Ja. en de man die abamoni, Ja. de man guru toch? Ja. Dat 1000 golo. Maar wakti. Mi wa actie. Fade mai luku. If ya TV ni mo fo. Ja, Of toch. if nabi. Ja toch, dus tego dape, na SEH, Ja. dat je tak je, want ja, kan je pijn toch? Ja. Pijn, kan Je body. je bed die TV toch? Ja. Daar moet dan oké, in a TV niet mo voor toch? Dus ja potis Ja, ma. potisma. Dus ja. de kapai voor. 700. Maar odia TV. Dus zo. De bij dusung. Iets aan mori volk. Oh. Dus wat minus op zo'n manier de pedamotie of in de notaris is leggen Maar kan de man seni gotak je kan een ID karta. Ja, Je kan een papier af notaris. ja, Dan af belastingen. ja, de bezittingen. Ja, ala de sana Ja. die im abi. Aha. Voor zorgen man tak we lugu no. Mhm. Belasting tak mina noti. Ja, Ala dim na TV. ja, Maar belasting tak mina noti. ja, Mine pai belasting want mina sanif pai belasting. ja, oké, Dus me pai 700. oké, Dat de trauma die abi de papier op belasting soort tak disa dati data so. ja. Isap de ma to pai 1000 kan dat so. En dat is of de mij lugu akline via krosi. Akorosi. Dus de moute mina hoop dat nu goed heb. Ja. Maar even wat familie misa goed heb. Broko brukana broko MP me wergo. Met deze, dus met wie het is maar jaren no, te kamoro prit krosi de goed heb. Ja. Want hij poort dit ook. If you no look boy met tek bana bla time is Ja toch, want ik poort die de pa si bi barki. Ja, dat. Maar ze gaan op chi mooi sani. Ja, Ik ben weer zo. ja. Ik klaar. Ik klari. Ik doe zo. Dat 1000. Dus ik heb mooi, de TVV ik klaar. Ja. Dus zo. Dus wakti alleen voor AZP. Hai. Nee, in is maar broek sakade tang. Met hij. Maar dat natuurlijk. Dus de systeem, minus op zijn systeem. Peo si dat aan mijn arm, aan mijn poti. Ja. En peo si dat aan mijn kamese. Jere no, asan if de man, Hey. asan e kame det. Hai.
Asanif demandisi. Na legatorif miomangam tanta. Tous domo for netito. Sabu dapper nasi. Ja. Dan miomangam tanta stong. Unde neefjes us don bij. Dan jere miomo no. Want miomo pot takur dune edet. Jere miomo. Ishap chimboro pasi dapper. Mgo dape takusane waka dape. Ja no? Isabito. Maar hoorde kati de pargo luku. Miomangam tanta de led dape. Dus in principe, zij want temi. Je don't go dape onde je tante en ongo dape. Bueno. Dus na dat na beleid die de no. Oké. Je mij leren film vrede sani. Je mij leren film tegensma. Ja. Je mij leren dati. Ja. Terwijl na hoorde mij hoor je spotu. We jeren no famir ma lonto. Archi maluku manana sasa bayo kromo. If you mati call you i flauw. Maar if you hoor you serve spotu i dede. Ja. I kabaso so. Ja, maar daarom met taki mo serga je. Dat is niet. If you serve spotu. Ja. Dan ben lees ons aan bagafu. Somo bronto. Over a grontori fu river. Oh, je bedoelt de familie Warimbo. Yes. De familie Warimbo. Nooit ik gooi no Warimbo grom. Why you links rechts? Lek no ang adrit en die stemmante da winter why. Jonge fi sa Warimbo meki. Pa winter gada pego. Ja. De ma just frigi. Ja, want me hier maar leg gewoon sa uit. Ama leg uit tagiere. Want die sabi de man na coalitie no top. Ja. Dan abo. Ja. Oké. A minister voor grondzaken. Ja. Bij de vorige week. Ja. En vorige week deed no nanga broto samen in coalitie. In een coalitie. Ja toch? Ja. Daarom amai go leg uit tagiere no. A probleem sa dape nanga ding verkaveling. Ja. Toch? Ik ben mens. Ik ben half mens. Ik ben kwart mes. Ja. Ik ben van para. Ja. Ik ben van Paramaribo. Ja. De stichting dat die. Oh. Ja, alles aan dat zo. Chibritichi. Chibritichi, alle de man dat die. Chismiori. Ja, Kismiori. Swifteki. Ja, de stichting dat die. Aso de stichting? Ja, de stichting. Voorzitter, we hebben zoals u weet stichting Dieken. Dat is er al. Ja, dat is er al, voorzitter. We hebben verder de stichting Nyaming. Dan hebben we stichting Tekking. En we hebben stichting Nakking. Allemaal die hebben de zaken reeds in orde gebracht, voorzitter. En ik moet van ons worden. Michael? Ja. Deze stichtingen, wanneer zijn ze geopend? Voorzitter, niet allemaal zijn nog opgericht, voorzitter. Maar dat komt nog, voorzitter. We moeten nog wat mensen vinden. Maar we gaan snel wat familieleden van ons zetten, voorzitter. Dan is het in orde. Maar de planning is er, voorzitter. Het is een planning. Bravo. Voorzitter, ik mag u en de minister geruststellen dat wij en de mensen die op mij lijken samen in samenspraak met onze achterban, we hebben ook een aantal stichtingen, voorzitter. En oprichting. En dat is onder andere Stichting Bossing. De Stichting Pangen. De laatste Stichting Soeting. Voorzitter, wat heeft dit te betekenen, voorzitter? Bravo. Niets aan de hand, voorzitter. We hebben een stichting vergeten, stichting bedreiging. Nee, voorzitter, maakt u niet nu druk. Ik zeg het toch? Dat mij leg uit dat hier nou. Het probleem is aan no vorige week, leg minister, hebben een probleem. Maar zo madam. Dat is je toch? Me? Ja. Maar meneer Rokachi, baby. Dat trobi na you want. Was zonder bok moest feni. Tuurlijk, maar moet ik tiki nak you. Oh. Dat is aan you. Dus die wan nak wan daguye en wan tichi. Ja toch? Dus maar wakti. No me kon. Asandis nou een doorkijk politiek. Met je. Want dus daarna sem feti. Nee. Die de tuma be feti onder santo ki Brunswijk. Ja. Na feti dat e godoro. Tante Jenny ibda ai. Want na serf fet godoro. Ja, maar feti je mij leg uit, maar je nog samen taki. Amatak. En de vorige week hebben we een probleem. Hoe na dat met taki? Amataki. Dus Amatak na ambtenaar. nee, dat Amataki. nee, maar dat dekar hoigri. Ja, dus Dat na heugelarij. dus dat is Sumano sapsana hoigri. Weet Dus je. na heugelarij. Ja. Dus no, manga is don stichting, Ja. maar onder se me nyami. Ala de wanati. De man sanga kaupupa na wayong. Dus ta son broma kaupupa. Gotara patapu. Alai susu mors. Met je. Aso de man di stang. En mi etak mas ergambo. Yere no. Mi nooit rokalanti. Dat Nee. met ik altijd. Jo uno rokalanti. Nee. Mi ook op tjun zo. Dus dan oké. Man be breiti di mik mota. Oké. Mi no rokalanti. Meneer, if a ambtenaar
Of een medewerker. Doe atodici. Dat betekent meneer Bronto. Dan takken aan je mofo. Dan tegen ministers aan de nou. Ja. Tegen de ontslag. Mega manat ko. Van ITD of van Negi. Ja. Maar dat los stichting dit toch? Ja. Kan alle de ambtenaren dat die. Dem zien den direct boeien. Want de man had no boom. Nee, maar je. Ontslag de man direct. Mama wansan heeft actie. Nee. Atenda klaktore takito. Nee. Want dat de man voor abop zwengel laat hoor dat. Ja. Ja. Je verstaan. Dat kan zijn leuk vastande. Ja. Dat pay mo voor ben de. Die besap zo kut taki from stekting forsweek be parati grong ejidisi jidati. Dat pay mo voor ben de man taki e corromper abisa. Ja. Fa wakanga pistor dat. Dat lek ministeri no besabi. Dat tidena day dat je kon blijven komen met wet foto. Ja, ja. We jere jaso. Ja. Mi oteji mekde mi omubo taki kono moitum siara. Na dagu nya dagu. Ja, maar de man is daar. Ze man is hier. Het tak ook toe dat je no midden in het parlement me wacht die chan voor jou. Je no. Je wacht die chan voor jou. Voor dus sang. Jere jaso. Hey, sang. Meka na chana iwa. Hij wacht die chan. We dan mo die politieke geschiedenis. Hey. De man is gevaarlijk. Je sabi toch? Na de man die zorgt dat 2010 à 2080 koers no tang. Want dan moet je mo rafelen uit Juno. Desma die sa politieke geschiedenis. Ja? Dan masara somo harjo akachamga kurutu. Nanga kari masara Brunswijk. Tak jere no. A front top ne vergader. Dat de mango vergader a Bronsplein. Isabi toch? En dape a kubbe setik batak wo gogoro kanga bouta. Wo lip fene in de steek. Nanga FAP. Na seref sandate godoro. Ja. Want jere ja. En is een persconferentie bij Kari toch. Me analyseerde sani. En omnile se Jim deng. Taki over a verkiezen die psato. Ja, ja. Dat de man be bidje taki. A verkiezen no be orete dat de man be bidje seti. Onderling. Dus dat de man bidje chade serf kawang. Isabi nooit die shite awari e wakanga de pchine minder baka. Dan sandat de man seti. Mek de man oma mek beleid. Oké. Je verstaan. Ja, ja. Dus jere ja zo. Ano no de man na landvernietigers. Ja. De man jepi voor zorgu taki. Voor dompu akkoord voor 280. Isabi toch troengo go poti. Na NDP ano, dat de man zet de actie, isabi toch? Ja. Maar wat hebben ze? Stank voor dank, want dat om deze skop den eruit. Ja. Terwijl no man mek beleid, terwijl na visie. Weet je? Isabi, want misa buan lezen te pesomo taki, wis bouta no wani met doing miserevif go. Je verstaan. Maar de man voor die desanati, ja, moet je herhalen aan met de man. Nee, dus afvallig moet sap desandisi. Tak de man is no waarachtig. De man is na niet in te kapito. Ja. Isabi, de man is na not noti, men noti. Je verstaan toch? Omdat no temis dong me praxer desandati. Ja. Isabi toch? Dat de man is suku, omdat de man wan shogalek minanga yofu de waarachtig. Dat de man is suku. Dus jere jaso. If wan patu vergeef bora wan presi. Dat de man sap tak heeft mi go se a patu na vergeef. Mi ka vergeef tuksma. Dat met ta veilig. De man go ara. Oh ja? Ja. De man go. De man had man no man. Nee. De man ik deserevi. Den sherifi. Oké, eigen belang. Mag wel lustelingen. Oké. Isabi toch? Want isab wan herpisteng. Masara Otmar Rogers Wayland. Wanneer sommige kapote ni yesi ka artide attenda ti be sakator di finishan tak ya finishan basi be de assembleevoorzitter. Isabi toch? Ja. Dat be tek den grond fusma. Masara bronto archi be de pchi boya attenda ti. Isabi toch dat we tek den grond desma. Isabi dat. Wat is het bene? Swift teki. Arteki chibritichi. Ala soort nende babi. Ja. Je verstaan. Dan masara fubel. Aba eenheid in haar front. Dan masara Otmar Rogers taki ze maken inhaalslag. Want de Japan is nog bij grond. Op zo'n manier. Je verstaan. En dat misabi. Ja. Isabi toch? Ja. Maar ja. Dus je verstaan. Taki. De man die zie. Eigenlijk Koranti manjonsu manome interview de soort man die zie. Want de man op bladvulling. Ja. Kan de jonsu nog de.
Kan de daarom ja. Ten jongen no de mijn blaas des aan die. Ja. Fakoranti kaseri. Ja. Maar we gaan het toch iemand zeggen. Lip bronto, ipot, bronto, ja, die mama rustig. Ja. Maar ja, isab de commissie stichting naar de wanati. Isab de wanati. Wakti, met mi kom. Ja. Want om Nederlands actie maar aan dat. Ja. Om Nederlands actie zijn want dat een verschil voor commissie. Ja. Stichting, werkgroep, ja. managementteam. Ja. Actie misana verschil. Want mi pitje direct, mi tak na wan soort sani wan na wan soort rokoders man godu. Ja toch. Want die niet leg uit nou dat je, nee, kota ke trapasi. Die janbe de na machti toch? Ja. Ja, dan moet je tegen sanati. Ja. De man dat kan ook kan, want het ministerie moest op demanda pek bafu controleren. Ja. En het ministerie we ben go uit dat je interne controle dape. Ja. Op de manier kan het audit of zo toch? Ja. De man op demanda pe. Dat de mensen weer protesteren dat jara zeiden je pot tramanda pe, omdat dat zal het ramam doen. No you ko ana machti. Iya mamo koti mo fo. Ja. Fusenda sanda tipsa. En tidena dei, vooral bij sociale zaken. Ja. Ja? Ja. Dan a vrouw die dat pelek minister heeft de kampen naar money, karta naar disi naar dati. Ja. Ook kracht versterken naar de sandati. Omdat zijn de mek tap de ministerie ibabi man van parse bedrog die bij de in positie en de man bij ondermijnen beleid. Ja. Dat president tak me meki commissie voor go begeleid als aan if zorgu tak asane go en een rapportage kami en dan me mek wa resolutie en dan bingo. Ja, maar dan weer protesteren. Wanneer de man dat die en kan dat de man tot er no commissie. Ja, de man weer protesteren. De shidaki van je hoor afvolk als potu. Juist. Dat me bedoel, je hoor afvolk als potu. Tak ino be wana to dat die de kare werkgroep nou. Maar de wansa je corrigeer hier. Ik zet ze maar voor 6 maanden. Dat bagas ik moet dat zeggen. Even we ook nog klaar idee over verleng die ding. Het is 60. Het is 60. En dan het is 60 komen. Als we go 5 jaar lang. Oké, dus afvolk im sab dat die onthoud sa wetaki. En luko 60 mo eviteri toch onder zo'n mode. De go moro over 60 mo. Dat bagas 60 mo. De accidenten je niet dat fauga. Awar ook ba. Want je pay des man. Je pay de ja. Ala de pape de man de. Ja. Ipai. Ja. Sa zijn want mino de kan ook gratis gos doen dat wel. Goed. Gratis ook. Die night. Jere ja. Denk Jere ja. Abisma na kondere disi. Na Alexander tak fa politik. Hai. I karamanta ko je mi hara wajija. A fosan samo accident. Samo feni. Dat neno. Samo feni. Ja meneer. Zo simpel. Dus nou een hoi libi. Ja. We libi ja in de kondere disi. We zijn niet waarachtig. Nee. Une dusan oprecht. Nee. Une dusan die ungramching. Ja. Une du jopching. Nee. We du jo serefi. Ja. Dat is. Je sabi toch? Want dat die vinden die kan go chillen, want je hebt geen huiswerkboek. Ja. Oké, maar zeg dan, weet je wat dat is aan actie? Dat je niet taki, op 5 wat je nou. Ja. 5. Ja. Maar is dat voor zich, dan ben je dat vuurvledig bij wat je doet. Ja. Maar dat is even sad op je nou. Van mannen, kijk de manati? Nee, ina first mister. Nou, ina wie is kijk de manati? Volksheer. Volksheer? Ja. Amane kiswage, amane Ama chiswage ja. Ama kiswage doe? Ja. Maar dat je niet dat 5 no moet dit op. It's a lie. Ja. I smell only lies. Dus 5 wagi, dus die dat was traditie ook heb sa de teri. 5 de imteri. Maar chamba op 27 ja. Ja, 27. 27 ben. Want mi be teri ara. Ai. Tabek moto, want we ta koffie jump. Ja. En mantem ja start. Ja. Dan be teri. Ja. 5 jaar ben je toe. A 5 be de. Ja. Maar de man ben je 27. 27. Nee, jere ja zo. Kan de man die zie. Lei. De man van Pasha Bodon. Te lei boroko de reparering. Serieus? Meteji te lei boroko de reparering. Oké. Ale ka yorka de skrif de santo. Oké. Skrif wat disi faf dati. Terwijl SRB nyam pakket. E disi dati je fornite kasani. Meka go. Yo mis yorka. Me beji. Boa sani financi. Eki te crema terapu. De ga
na Missy Weinerman. Asma di sabe sani. De go lazy. En if you no one go in dape, de go na gov.sr. De go na site voor centrale bank. De go lease dape. De go ook ta EBS, je gaat waterleden, je gaat telesuur. Ja. Actie F. De Mapura zijn dat ook toe. Ja, juist. Dus alles is dat de schrijven. De schrijven. De schrijf potaki uno pai subsidie. Subsidie. Was subsidieer. Alasani. Isabi gas. Je pai bunkopu. Bunkopi kant na pinere go teki. Alles is aan het. Aterasani masar basarong. Ochi 27 auto. Uluku de prijs. Juist. Dat is en wasami was scoren. Takam sabi. Want me make ma. Pe de mango ino was nation enkri mitang mi gado do chiri. Amadag no lukute de gue. Maar gue gepakt en gezakt. Is dat weer toch? Dus dan, masar basaron serif moest doen. Ja. Persoonlijk. Amare ala de wantara wajiga wantara district. Goed zo. Je verstaan. Maar ja, je roedoro. Ja, meneer tijd door aan die abgoron tapu. Ja. We nana sasa bayo kromo we wato wala mala. We barodi. We taki grantanyi dati be wan archunu. En verstaan wansani. Taki yere no. We sawe taki. Want na same dume te jisma. Sam no lobby mi serefi mine. Poti no teron broek saka. Isabi to. Lek fa aman fu asset pay. Aman de tiri asset pay. E wani tak de man fu asset pay. Mus continue broek saka fu sabe fi abe fi nabi. Isabi to. Sam no wani fi mi serefi mine. Poti no teron broek saka. Dus yere jaso. En me doen tu. Sobu so. Trusiani na gron. Paranuansani. Make economisch weerbaar. Benut elke vierkante meter. Tapi persil. En de katang mina wan jaja sarana uma wan jaja sarana man. En de uma mi wan adviseer de. Worko na nga yu huiswerk boekje. Maar wan sansan wan takete. Ina verkeer. De onhebbelijkheid zij gebeuren. Jere van de man oppo den butu. Maar toch ja bisma vooral tap de smara passie. De man de rij de biji terug. De young boy die de mij pote rij biji terug. Nanga biji trekker. E rij nanga hei snelheid. Nanga taktek. De man e reis. Smai rij bron bij sigri. Smai rij bij sigri. Smai waka de birbiri. Hey. Dat wan taki rekening. Tewe rij de soort rij die si. Met taku grantanji te wan tera lees baka. En mine na mazara degna ti gambo. Ja, mazara gambo. Pamir man. Waftaku. Maar takanga sa nama baka. Vanuit dat programma die zie we proberen voor voet afvolk op. In de zin voor not troe doti tapstrati. Hoor you konde kring, you sernan konde kring. Want vaak weet dat je bina was namang. Maar if je troe doti tapstrati, dan me vrede denk dat je was namang. Dat je aan was namang, dat je no loop je konde. Nogmaals, vanuit dat programma die zie we aksunu not troe doti tapstrati. Dat je hoor you konde kring. Met dat grantangi, te wantralis baga.